met z'n allen meezingen. Hey, dat krummelen weer. Eerst even die handjes naar boven. Even met je handjes naar boven. En jongens, zet maar in. Even die handjes naar boven, alle willen. Datzelfde doen we nog een keer, maar dan hebben we er ook nog even bij zingen. Even die handjes naar boven en zingen. Laat de klokken. Let je naar je hoor. Van achteren. Westkapelle. Even met z'n allen. Die ook Wessen. Kijk, die doen het. Goed zo. Remmen ze het even wat ook mee. Oké, dan hebben we nog even met z'n allen een keer en dan hebben we even een klein beetje orde. Maasen, hou je bier vast. Zullen we nog eens even dat ding aan stampen? De klokken! Aan de muur. Dan komt dus. Wat zal nu? Voor de vreugde zonder mij niet roepen. Het schepeltje het leven. Met de troep. Was competition. Dat was de buik. Maar lang en zwaar de dag. Lang in zicht. En hoe ze ogen staan. Neer de kust. Die lokken toch voor zwaar. Op de klokken. Aan de deur. Dan komt dus. Hoe het zal duren. Voor de vrede zoeken en meer overleg. Aan het schepeltje het leven. La la la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Oké, nu doen we het even langzaam, maar hebben we even met die handjes de lucht, hebben we even meezingen, even met z'n allen. Doe! Perfect! Oké, ga ik even wat voorstellen. Hey, wij nog een klein beetje zachter. Hoe gaan ze hier op het podium met hey, jongen nog een stekje harder hebben? Dat doe je? Oké! Van... Rio nog gefeliciteerd, want je bent in verwachting geworden. Hebben wij een beetje orde? Uiteraard we iemand volle en douwen schonde. De klokken. Aan de muur. Dan komt het. Wat zal nu? Wordt de vreugde zonder mij niet roepen.
midden van de vissen komen. Want die was stukken om man naar de verhuis. Is hier die IJssel meegenomen. En in je schoen rest je nog vissenvlees. Al de klokken van Annemie. Van Pontus, hoe was saluën. Van de breedte stond van mij de groepen. Op het schip op je gebleven is. La la la. Wees erbij. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Alsjeblieft. Hey Kees, als dat nou geboren wordt, hè, dan zullen we mijn handje Wannes noemen, denk ik. Je bent er al drie te veel van op deze wereld. Zo'n beetje. Fijn, dan geef me nu weer een mooi opstapje, want